Edwardina. Edwardina, ben jij dat? Het licht is zo fel. Als je maar niet weer begint over Lancy Grong. Lancy Grong. De gedachte alleen aan dat godvergeten oord maakt mijn hart koud. Om daar mijn oude dag te slijten. Tussen die arme stakkers, waar het eten wordt gestolen door volgevreten verzorgers. Terwijl hier op de binnenplaats ruzieën als voorbode van dreigend onheil. Nee, dank je. De blik in de ogen van die stakkers zegt mij genoeg. Zombies zijn het. Hun ziel is al gevlucht. Veilig aan gene zijde. Veilig tot het moment dat ook het lichaam het begeeft. Ay, mi masina mi gado. Wat een ellende. Wat een manier om aan je einde te komen. Voor mijn part had meneer Fedicijsburg mij precies daar in de stad op spanhoek genomen. Daar naartoe, daar waar hij mijn ouders mee naartoe genomen heeft. Ai, Edwardina. Luko van Kontang. Wat is er van me geworden? Die maxi bij smer sweetie. Alas ma bij opo de anu. No maxi tingi. Alas mee tap de noso. Maar zie je vroeger. Hey. Vroeger toen maxi nog maxi was. Ha. Me veda. Me kimona. Goed. Waar ik kwijt kon. Ja. Dan was ik klaar voor de cliëntele. Ai, als dit Gods hand is, zijn straf voor mij, ja, Jolibi. Mijn gehoerheer. Nee, ik was geen koekje. Maxilender, de Maxilender was niet voor de poes. Uit mijn mond zul je dat niet horen. Oké, toegegeven, de laatste kerkdienst was van toen ik nog thuis woonde. Mami nooit die affront om gado. Voor mij kwam hij altijd op de eerste plaats. Nog voor de picolet, het roodbordje en de toitoi in gezang waren losgebarsten, had ik zijn naam reeds meermalen genoemd. Ik ging liever naar de Heilige Haardkerk. Daar kon je tenminste kaarsen en wierook branden. Maar ik ben dan wel gedoopt in Polanuskerk. Maar daar had ik niet zoveel mee. Die prang en opopo, dat gepronkt met het godsbeeld en het theatrale van de katholieke kerk, was beter bij me. Maria Magdalena, een kaarsje branden, me wierook, dat was het wat mij betreft. Al die geheilige schmoelen op de eerste rij, wissimangs, moordenaars, alsof ze op die manier hun zonde konden afkopen. Ik zou me niet kunnen inhouden. Die mond van me is niet van suiker. Daar in Gods huis een toestand maken. Dan blijf ik liever weg. Waarom maken die honden toch zo lawaai? Straks kreeg ik nog de stront van de hele buurt over me heen. Wacht, ik kom. Het lijkt wel een hondenfeest. Wacht, ik op een krasse doen. Geen beesten. Baja. Wij hoeven geen smeken om de restjes. Vis- en vleesrestanten verzamelen achter de markt. Wie gaat dat werk op zich willen nemen? Wat kriegen ze elke morgen van mij? Een belegd broodje van de Chinees onderhoek. In mijn gouden tijd. Ja, maar dat is lang geleden. Dat mij horen mijn gouden tijd. Heel lang geleden. Bidi spikri, Sara Makastra, broodpom, bakkeljauw, zoutvlees, garnalen, curry ei, zoveel keus. Ik weet het allemaal niet meer. Mijn hersenen zijn oud. Op mij werkt dit geluid als paasvlieg. Uit alle windstreken kwamen ze naar de waterkant. Boom, beetje sipiso. Grote impos. De oceaanstomers. De Peter Stuyvesant. De Van Rensselaer. De Noordvanger. De SS Haiti. De herinnering is iets voldoende om me weer jong te voelen. Mijn oude botten. Hun ze plesterig terug te geven.
Kijk hoe mijn huid weer glanst als die jonge meid van wel eer. Voor mij stonden ze in de rij en die andere meiden konden dat niet uitstaan. Wat een wijven, agutobo, pronkend met de gele bananenhuid. Bakairi, met die hielen die elke schoen de baas waren. En dan loeken doendoen als je frafra met de schele ogen. Alleen met een zak boven de kop kon ze mannen laten komen. Ze was zo lelijk. En natuurlijk die Gladys Glad met een enorme achterwerk. Tot ver boven het buiten de grenzen werkte ze op de lachspieren. En last but not least, Halle Kibbe prinses die overal rondbazuinde dat ze beter danste dan ik neukte. Jersey, dat had ze gedroomd. Als ik eraan kwam, konden ze naar huis. Ik zeg het je, sta tussen de benen, ze konden naar huis. Als je het mij vraagt, gaat het niet alleen maar om je smoel, maar meer nog om de tricks die je moet hebben om een man te zetten. Bij mij kwamen ze aan het trekken. Ten eerste, Timmy Brokko kon zo. En mijn borseline pak met bijpassend hoed. En wandelstok met gouden knop. Veel overblindend goud. Overal waar het plaats was voor goud. Ik denk niet gado ilau om er gek van te worden. En die andere meiden, die werden gek. Ten tweede, ik ben de enige meid die de truc met de sigaar machtig was. Hey, de details hebben jullie nog van me te goed op een ander moment. Maar ik kan je vertellen dat wanneer de sigaar nog maar een smeulend peukje was, de heren stonden te trillen op hun benen. En het geld maar rollen. Nee, ik was niet goedkoop. Is niet die 32 cent die andere meiden kregen? Nee, betaalden ze goed, maar ze kregen ook waar voor hun geld. Ik had mijn vaste prijs lees. Didon, 2,50. Avuskoisi, 1,50 en bakpoen, 1 gulden. 5 gulden extra voor de sigaar. Het ging als een lopend vuurtje. Die sigaar was tot ver buiten de grenzen bekend. Denk niet dat ik het altijd voor geld deed. Meestal wel natuurlijk als je snapt wat ik bedoel. Heel soms dan loop ik bij Freri Miati als mijn hart weer eens in de band was van de liefde. Tam, vind je het gek? Welke vrouw wordt niet om de zoveel tijd maanziek? En per slot van rekening ben ik op en top vrouw. Dan was het eens zover. Mevrouw Maxi niet te houden. Daarvan bij Abnamoni. Aan geld was er geen gebrek. Ik was gul no hell. Bedierf die jongens. Overladen ze met geschenken. De godganse wereld legde ik aan hun voeten. Het verhaal deed de ronde dat als je naar Europa wilde gaan om te studeren, dat je met Maxi moest aanpappen. Maar dat deerde me niet, want per slot van rekening bepaalde ik voor wie ik de deur open deed en voor wie niet. Dan had je sommige van die klootzakken die eerst van me profiteerden en daarna deden alsof ze Maxi niet kenden. Bij mij moet je liever niet met dat soort streken komen. Zoals die Ferdi van de Anton Drachtenweg kwam bij Helle Kibi binnen met zijn nieuwe vriendin. Om als door een ringetje te halen. En dat nota bene in de kleren die hij van mij cadeau gekregen heeft. Mijn broeder begint een koko. Het bloed steeg naar mijn hoofd. Ik vroeg hem om voor old time's sake nog een keertje met me te willen dansen. Nog één keer. Die klootzak keek dwars door me heen alsof hij lucht zag. Na afloop stond ik hem buiten op te wachten. Terwijl hij aanstalten maakte om naar zijn fiets te lopen, liep ik naar hem toe. Die meid zat reeds achterop. Skerai! Goi no shiso! En dat terwijl ze op de fiets zat, die ik verdomme op mijn rug bij elkaar had verdiend. Wat een vrijpostigheid. Ik vroeg hem mijn fiets terug. Die tjuri lag nog op zijn mond. Of ik rukte de fiets uit zijn hand. Als door een diepere bezeten begon ik die met mijn blote hand uit elkaar te trekken. Van die fiets bleef niets over dan een hoopje ijzer. Mama het peepje nog eens doet. Ik was nog steeds pissnijdig. Slechts voor één keer
één keer voor old time's sake. Meer vroeg ik niet. Ik commandeerde hem me de kleren terug te geven. Voor zijn geluk hielden de omstanders me tegen. Anders was hij naakt naar huis gelopen. En dat achterlijk wijf maar gillen. Zelf niets voor old time's sake wilde hij nog één keertje met me dansen. Maar Robert was anders. Hij kwam van goede huizen. Ze woonden aan de Maagdenstraat. We verschilden wel 20 jaar, maar hij was oud genoeg om te weten waar Abraham de mosterd haalt. Jammer genoeg zagen ze mensen ons niet zitten. En in Mabetek net die McDay, zijn moeder bewoog hemel en aarde om hem van me weg te houden. Als een bezetene praten ze op hem in. Maar het was aan doofemans oor gericht, want we waren gek op elkaar. Op een gegeven moment hield hij het thuis niet meer vol. Ik stationeerde hem in Palace. Niemand ging voorbij de receptie zonder mijn toestemming. Ze spanden samen met de politie en ontvoerden hem uit het hotel. Alleen maar om hem bij mij weg te houden. Hij werd ontvoerd en op de boot naar Europa gezet. Robert was anders nooit bij mij weggegaan. Ay Robert, Sranano Shiu nooit moro. Hij is nooit meer teruggekeerd. Van verdriet gilde ik de hele Maagdenstraat bij elkaar. Ik heb dagen voor hun deur staan treuren om mijn man. Robert, door jou proefde ik wat liefde was. Grondtapu na assiteren. De wereld is net de staart van een paard. De ene keer waait hij zus, de andere keer zo. Als je me kende toen ik Maxi was. Je zou niet met me kunnen. Ik ben de enige meid die het zo lang vol hield. Geen enkele mocho heeft 50 dienstjaren. Ik heb meer mannen dan de paus haar op zijn hoofd. En kom me niet vragen welke paus. Hij had in elk geval veel haar op zijn kop. Praktisch elke big shot kent mij. Je wil niet weten hoeveel biggie mans ik ken. Hoeveel van hun geheimen ik deel. Als je hoort hoe ze me smeken om niets te verklappen. Ik ben toch niet gek. Ik ga toch niet die kip met die gouden eieren slachten. Dan is lauw. Alleen moeten ze me daarvoor een kleine geit betalen. Neem bijvoorbeeld die ministers. Vele van ze ken ik voor ze een broek aan hun kont hadden. Moet je ze nu zien? Ze vertellen van alles. Zo'n belofte, loze belofte. En maar in die grote auto's naar Zanderij. En dat domme volk gelooft alles wat ze vertellen wanneer ze uit die andere landen terugkomen. Maar zie je deze vrouw. Deze vrouw, Wilhelmina Angelica Adriana Mirjam Rijburg. Mij houden ze niet voor de gek. Ik ben tot in Grandma Osso doorgedrongen. Gekleed in vitrage, dunne sluiers, heb ik verdanst voor gouverneur Bob van Heemstra. Neem bijvoorbeeld die buitenlandse zeelieden. Amerikanen, Hollanders, Nooren, Grieko's. Mij kennen ze allemaal. En ik spreek al die talen. Behalve die ene taal. Wat denk je? Ik ben niet voor niets de koningin van Paramaribo. Allemaal maakten ze foto's van me. Ze namen me mee naar huis. En wat vroegen ze als ze terugkwamen? Where is the queen of Paramaribo? Where is the queen of Paramaribo?